Jo bent een finishman, hè? Ja, finishman en wedstrijdleider en je betitel me van alles en zo. Dus, ja, je moet een mooie dag van mij zien. Hè? Ja. Maar Jo staat de hele dag met die vlag te wappen? Ja, als ze best wel veel rondjes erin gaan, dan vlaggen ze weer even af. En dan blijven ze er al in, hè? Ja, hè? Ja, je blijft er al in deze man. Dus Jo bent een belangrijk man? Dat weet ik niet. Nee, ik zal ook mezelf net betitelen. Dat is gewoon een functie, wie moet het met z'n allen doen. En als je dat net met z'n allen doet, wordt het ook niet. Wat denk je nou? Ja, een beetje. Wie hem kwijt, hè? Wie hem kwijt? Ja, ik wist dat ook wat gewoon aan. Oké. Geen idee wat er gebeurde? Nee, echt niet. Zeg ik niks. Schrik je dan net naar? Nee, hè. Valt mij. Dat ben je wel wend. Ja? Jawel. Jawel. Ik zou de broek vol hebben dan dacht ik geloof ik. Nee, dat valt wel daar. Jawel, hè. Dus dat is gewoon zitten en aanwaarts je weer uitkomen. Ja, zij is het. Ja. Wat vind je nou leuk ons aan de race? Vroeger had ik altijd cross en dan vrees ik me nog een keer maar door de lullen race te doen, ik denk dat ook een keer. Zo. Ik had al 20 keer verliezen cross. Door de lullenrace? Ik door de lullen race heen mij doen. En dat wordt het zo'n 20 seconden dacht ik en toen weer het weer auto zeker? Ja, dat weet je hoor. Nou, we kennen aan nog een keer. Oké. Ja, zeker. Het ging net helemaal goed. Nee, ik sta vast. Ja. Hoe goed het nou? Ja, dan stier je niet paard, hè? Oh ja. Heb je dat weer? Ja, je dat weer, helaas. Ik dacht net dat ik jou had even een drukker en... Nou, ik denk dat ik wel het sneu, want ze staat stil. Maar ja, nu is het ook zelf weg stil, hè? Ja. Ah, volgende keer beter. Maar dit is toch niks voor Frali? Tuurlijk al. Machtig mooi. Ja, wat is er leuk om? Nou, ik wel leuk. Jou, kijk, hè? Wat ze meer doen. Mijn man is begonnen te breiden. In de tijd dat er een ier tussen was, heb ik door de rechtszakken. En ik kwam thuis en toen kwam er een keer een jongste, die is een nieuwkomerke. En die komt op school en die komt thuis en die had breiden. Oh, ze willen, zo ik dat ik niet kennen. Och, ik zei, je hebt weet nou al kunstig dat ik zei, maast het maar proberen. Dus eerst een slofje en toen was het op laatst een sok. En maar zeg ik niet, dit is een spanning. Als ik zeg maar hoe daar ben en ik heb het er ook gewoon en ik krijg breidje, het is spanning voor. En dan, als je zeg maar wat ik nou doe, heb ik het ook bij me. Ik zal net haast nooit in de auto voortgaan als ik het net in de auto heb. Want als ik ergens stilstaan en ik moet nou even wassen, dan heb ik het samen. Ja, je neemt het oor al mooi in? Ja, daar hangt een tas en daar zit het in. Of ik had ook voor het dashboard lezen, maar ik had het altijd bij me. Zoals juist de midden moest me voort, maar toen dacht ik, laten verrekken, de vrouw heb ik voortgebracht en dan heb ik het even net bij me. Nou, dat kan ik net een dag uithouden. Maar dan word ik zagrijnig. Ja. Klinkt een beetje als een verslaving eigenlijk. Oh ja, maar ik heb deze verslaving liever als die horen. Ik denk dat best wel mijn is. Want die kost centen. En die hebben er ook zo'n bij. En is het nou weer goed voor het huwelijk? Dat je hem together broodje? Ja. Ja. Waarom niet? Ja. Dit is wel een gezamenlijke hobby, maar dat ik vroeger graag naar mocht. En als het dan eens even net woe, dan wil hij me helpen. Dan kan je een rok maken met plooien. En dat wie nou voor je trouwen. En dat woe maar net. En
Dan gaat er zelf bij huis met hem op een vlier in een vakkamer en dan speelde er die hele, het er hem speelde. Dat is saai is haar bedoeling. Dus we hebben elkaar altijd heel goed aanvullen kunnen. Ja. Ja. Lief en leed, 50 hier deelt. Ja. En ja, zij hebt het eigenlijk ook. Ja. Nou, maar je hebt net altijd zij zelf zou graag willen. Nee. Dat traint ik wel eens anders. Nou, want je moet elkaar verstaan. Je moet naar elkaar luisteren. En je moet nemen en ja. Zij is het leven. Ja. Nou, maar die wijze woorden sluiten we dan maar af. Dat bedankt.